Hallo iedereen, welkom weer bij een nieuwe vlog. 1, 2, 3, fuck it! Het is donderdag en ben net terug uit mijn bed gekomen. Het is 1:15 nu. Ik was wel op van 8:00 deze morgen. Maar rond 11:30, iets voor 12, voel ja, Milky. Voel ik mij ineens weer zo enorm moe. Echt zo alsof er een tractor of camion over mij had gereden. Zo overal pijn. Allee, niet pijn, maar ja, gewoon heel moe. Milky, oh, Milky zaagt zoveel. Wat is er? Kom eens hier. Wat is het probleem? Hè? Wilt je gewoon aandacht of wat is er? Je neus is weer zo vuil, hè? Ja. Dus ja, had ik besloten om me even terug in bed te leggen. Ik voel me nog steeds heel moe. Maar oké. Toch wel iets beter. Ik heb ook last van mijn schouders vandaag weer. Oh, gisteren wel naar de kine geweest. En die heeft dat weer helemaal losgemaakt. Het was nu niet normaal ga ik bij Claudio. Maar Claudio is natuurlijk... Hij werkt nu niet. Omdat die pas een kindje hebben. En dan was ik bij iemand van het team, bij Maarten denk ik dat hem noemde. Maar ook super goed. En die heeft het helemaal losgemaakt, wat echt wel super voelde. Maar nu vandaag voelt dat weer zo heel stijf aan. Maar ik denk wel dat dat normaal is. Ik ben nu aan het wachten op mijn toastbroodjes. Dan ga ik even toast eten. En dan ga ik mij klaarmaken. Om te starten aan de dag, hip hoi. Want ik ga zelfs met Celine en Noah naar een nieuwe baby/kinderwinkel in Genk. Super leuk. Dus dat zet op de planning zelfs. En ik moet ook wel nog wat werken. Oh hoi. Nog wat mailtjes en administratie doen. Dus ik ga dat direct aan beginnen. Mijn middag, maal. Ik ga waarschijnlijk nog wel eentje bijmaken, zelfs. Homemade confituur van mijn mama. En kaas, eentje met kaas en eentje met confituur. Ik heb me klaargemaakt. Dit is mijn outfit. Ik heb zo'n zwart jurkje aan met knoopjes. Dat heb ik al eens aangehad, denk ik, pas in de vlog. Van Naked is dit. En dan ga ik gewoon... Mijn witte Air Force eronder doen. Lekker comfy. Het is wel... Ik weet dat het niet als het warm is. Ik denk het niet zo. Maar ik kan mijn mouwen wel nog omhoog rollen als ik het echt te heet heb. Oké, let's go. Ik weet trouwens niet als ik gezegd heb waar we precies naartoe gaan. Maar we gaan naar de Blabloom winkel. Dus bij deze dag, katjes. Ik zal het openlaten voor jullie. Dus bij deze, daar gaan we naartoe. Ik ga Celine gaat rijden, want Noah gaat mee. Dus ja, ik heb geen kinderstoeltje nog niet. Dus dan kan die mee in de auto. Oké, we zijn aangekomen ondertussen in Genk bij de winkel Blabloom. Ja? Ik heb ook zakken. En daar heb ik ook zakken in. Jacqueline? Wat komt jij nu mee aan? Wat is er met Jacqueline? Wie is Jacqueline? Wie is dat? Zeg maar. Ah, ik weet het al. Gaat uw babybroertje Jacqueline noemen? Je hebt het hier eerst klopt. Gehoord, hè, mannetjes? Dat klopt, hè. Jacqueline. En we gaan dus vandaag eens zien voor babyspulletjes. Oei, daar is dat. Op, en ik heb er misschien tegen getikt. Oh, voor het babyboy daar, ja. Babyboy hier en voor een watje ook. Ja.
Ondertussen ben ik weer thuis van bij Blabloom. Was echt super leuk, super leuke winkel. Echt zo'n toffe winkel, echt zo'n concept store. Het was echt super leuk ingedeeld, leuke plekjes om zo te relaxen tijdens het shoppen. Was echt wel, ja, ik heb nog nooit zo'n winkel gezien eigenlijk. Dus dat vond ik wel echt super tof. Ik was echt heel aangenaam verrast. Die ligt trouwens in Genk op de Hasseltweg, voor wie er ook graag eens naartoe wilt gaan. En nu wil ik jullie even graag laten zien wat dat ik allemaal heb geshopt. Het is wel... Wow. Allee, het valt wel mee eigenlijk uiteindelijk. Om te beginnen, deze twee badspeeltjes. Oh, zo schattig. Ik ben echt zo'n sucker voor zo van die schattige dingen. En dat is gewoon allemaal schattig. Maar kijk dat schildpadje. En er zit dan een belletje, er zitten belletjes in. Dus daar kunnen die in het badje mee spelen. We hebben geen bad, maar we gaan wel natuurlijk een babybadje in onze douche zetten. Dan heb ik zo'n zacht borsteltje. Omdat, ja, dat had ik nog niet. Ik moet ook nog een nagelknippertje. Maar daar ben ik vergeten voor te kijken. Want dat wil ik ook nog. Dan dit super schattige knuffeldoekje. In okergeel. Met zo'n roest. Je gaat sowieso wel een trend van kleuren zien, denk ik. Maar ik vond die zo schattig. Dan had ik twee van die speeltjes voor op te bijten. Alleen van die bijt. Ringen. Eentje een grijze met een dinootje. En dan deze leeuw. Ziet er zo leuk uit. Niels zei zelf ook van, daar wil ik zelf wel op bijten. Dat ziet er ook zo leuk uit om dat te doen. Echt wel super cute. En dan heb ik een boekje. Dat is baby's eerste knuffelboekje. En dat heeft zo knisper. Ik heb niet eens gehoord. Zo, dat knispert zo. Het is een boekje over een slot, hoe noemt dat in het Nederlands? Een luiaard. Een luiaard en zijn vriendjes. Dat is wel heel schattig. Ik weet niet als je het ziet. Ik ga zelfs misschien wel op. Alhoewel, ik ga dat nog niet openen, want dan vangt dat stof. Dan heb ik van Timbo een handdoek met zo'n kapje. Ook weer een roest. Dat is echt super zacht. Ik wou dat jullie dat konden voelen. Maar Celine zei ook, dat zijn echt zo'n zachte handdoeken. Dat ze die ook altijd gebruikte. Dus ik dacht, I take it. En dan heb ik deze. Cutie. Een roestkleur, bruine kleur, beer. En dat is eigenlijk, ja, dat is zoiets voor op uw verzorgingstafel of op het kamertje te zetten om spulletjes in te bewaren. Maar waarvoor ik veel zie dat dat gebruikt wordt, is voor tutjes in te bewaren. Ik had nog twee fig denk ik, tutjes, waaronder geel, okergeel. Allee, oker, dat is meer zo zonnebloemgeel. Past trouwens goed bij mijn stoeltje van Stokkenbaby. En dan nog een roestkleurtje. Ik heb er ook al een zwart, een grijs en een beige. Maar ja, het is natuurlijk niet gezegd dat hij die touches gaat nemen. Ik heb er ook eentje van de apotheek. Van Difrax. Dus misschien neemt hij dat wel. Maar ja, ik heb het alleszins meegebracht. En dan zullen we zien. Dan heb ik nog een paar laatste items. Namelijk dit slabbetje. Ook weer van Trixie. Ziet er zo uit aan de achterkant. Dus gewoon zo roest met beertjes. En dan heb ik ook nog zo'n kwijldoekje. Hetzelfde printje. Ook weer de achterkant. Zo. En dan ook nog, hier hangt een draadje op, een beige rib stofje kwijldoekje. En dan nog deze. Super mooie slaapzak. Ook een roest met de beren. Hetzelfde. Ook met afneembare armpjes. En dat was voor. Dit is mild. Dus dit is eigenlijk. Ja, voor. Dit is niet met zo katoen lining, maar met towel lining. Dat zie je ook wel aan de binnenkant. Dus dit is niet de warmste, maar zo er tussenin. Dus.
ben benieuwd. Ik denk dat dat wel gaat gaan. Zullen we zien. Ik heb er ook wel eentje voor de winter en ik heb er ook al één voor de zomer. Maar een grotere maat voor als we dan naar Amerika gaan bij Pasen. Heb ik dan nog iets? Ah ja, waar jullie op balanceren. Ik ga jullie even moeten vasthouden dan. Maar ik heb ook nog dit. Zo'n flesjes, ja, hoe noemt dat? Sterilisator. Dus dat je de bacteriën daaruit kunt doen. En deze is gewoon voor in de microgolf te zetten. Ik wou eerst zo'n sterilisator kopen, een hele elektrische. Maar ik ga borstvoeding geven. Hopelijk lukt dat goed. En dan ga ik niet zoveel flesjes nodig hebben. Op termijn natuurlijk wel, als ik stop met borstvoeding. Maar Celine zei dat zoiets voor in de microgolf ook goed is, want zij heeft dat. En ze zei, je moet er echt niet nog meer aan uitgeven, want dat kost wel echt 180 of zo, zo'n sterilisator of een gewone. En deze was, ik denk, 30 euro. Dus ik dacht, oké, ik probeer dat. Mocht ik dan ooit toch nog zo'n echte elektrische willen, dan kan ik dat nog altijd doen. Nou, dat is alles wat ik heb van Blabloom. Ik vind het super leuk. Het is echt zo leuk en ook ergens nog altijd zo om echt om voor mijn baby te shoppen. Het is echt zo, ja, ik weet niet. Iets waar ik zo al lang wel over heb gedacht en gedroomd en nu is dat zo. Dat is echt leuk. Ik kan niet wachten tot hem hier is, maar nu ga ik nog sowieso genieten zo. Ja, dat was alles wat ik wou laten zien. Ik ga denk ik hier ook de vlog afsluiten. Want we gaan nu naar Niels zijn ouders barbecuen. En voor de rest ga ik eigenlijk niks meer doen vandaag. Dus hopelijk vonden jullie het leuk. Dus zeker thumbs up. Laat ook weten wat jullie van de aankoopjes vonden. En trouwens ook wel heel benieuwd. Als er veel mama's zijn hier op mijn YouTube kanaal. Echt mama's of zwangere vrouwen die ook een eerste kindje verwachten of zo, zoals ons. Ik ben echt wel heel benieuwd. Want ja, als zo zwangere vrouwen en hun eerste kindje verwachten, is toch wel echt zo even zoeken en denken, wat heb ik nodig en zo. Ik ben blij dat ik Celine heb, dat die ervaring al heeft. Dat is echt wel een heel groot gemak om dat te hebben. Want ik vraag daar echt super veel aan. En die helpt ook wel echt heel veel met van ja, dit kun je wel gebruiken, dat gaat je niet echt gebruiken en zo'n dingen. Dus dat is wel heel fijn. Maar ik ben benieuwd als er nog nieuwe mama's zijn of gewoon mama's die al kindjes hebben. 1 of 2 of meer. Of laat het mij weten in de comments. Ik ben super benieuwd om dat te lezen. En dan voor nu ga ik hier de vlog afsluiten. Dus nogmaals, doe thumbs up als jullie het leuk vonden en dan zie ik jullie snel weer.